keek te veel. Ik zag te veel. Mijn ogen waren trechters. De wereld gooit er kwistig indrukken in. Ja, dat is simpel. Ik heb nu ook een brander en zo, dus ik kan wel makkelijk naar school. Ik zou echt niet weten wat ze over mij denken. Praten. Ja, praten. En drinken. Cola. Ja. Dat is u inderdaad niet best dan. Of uitlachen, of dat je wel respect krijgt. Uit het trappenhuis naar de klasse woei een wijde, zuur-zoete geur over de speelplaats. Alsof alles er met een geheime substantie werd bewerkt. Niet bedoeld om stofplaatjes uit honderden traatjes, de stank van winden, zure oprispingen, slecht gepoetste tanden of de ranzige lucht van ontelbare oksels weg te spoelen, maar juist te versterken. Tot ons een aparte dampkring omhulde. Die van de school. Geen tuchtregel kon dat aroma overtreffen om me in te prenten dat ik vanaf nu een kuddedier was. Hier op school, we hebben maar 3 meisjes in onze klas, dus... ja. Meestal gaan we daar zitten, op die bank, of dan soms ook hier op die steen daar. Het is gewoon wachten tot een dag om is. Ik wilde onzichtbaar worden. Als een kameleon opgaand in de achtergrond van baksteen en beton. Maar het was onmogelijk om te verdwijnen.